Aan het Hegermeer in de zuidwesthoek van Friesland ligt verscholen achter hoge rietkragen het kleine dorpje Gaastmeer, een dorpje van maar 350 inwoners. De hervormde gemeente heeft er een kerkje daterend uit het begin van de vorige eeuw dat ernstig in verval is geraakt. Dominee Bruinsma heeft ons laten zien hoe nodig het hersteld moet worden. Maar waar haalt zo'n kleine gemeente de 40.000 gulden vandaan die nodig zijn voor de restauratie? Kort geleden heeft dominee Bruinsma in het kerkje zijn laatste dienst geleid. Hij heeft toen het huwelijk ingezegend van 2 van zijn jeugdige gemeentenaren. En daarna moest het bedehuis gesloten en zelfs gedeeltelijk gesloopt worden, omdat het verblijf erin niet langer verantwoord werd geacht. Dominee Bruinsma heeft daarop zijn toga verwisseld voor het bakkersuniform, hetgeen hem niet moeilijk viel omdat hij in zijn jeugd bakkersknecht is geweest. En hij heeft zijn werkterrein verplaatst van de kerk naar de bakkerij van bakker Zijlstra, om daar met de bakker en zijn knechts echte Friese kruidkoeken te gaan bakken. Dominee die het vak nog niet verleerd heeft, wil deze koeken verkopen en hoopt uit de winst voldoende geld bij elkaar te krijgen om zijn kerkje te kunnen restaureren. Duizenden met sucade en kandij gevulde koeken gingen als het ware aan de lopende band in de oven en er weer uit. En alle gemeentenaren hielpen mee bij het inpakken. Dominee Bruinsma is niet alleen een goede dominee en een goede bakker, maar ook een goed organisator. Met 13.000 kruidkoeken is hij namelijk naar Amsterdam getogen, om ze daar door vrouwen in Fries kostuum aan de man en de vrouw te laten brengen. En zijn originele initiatief had succes. Deze koekmarkt midden op de Dam trok de aandacht. En de gulle Amsterdammers, die bovendien ook van een lekker hapje houden, zorgden ervoor dat er aan het eind van de dag geen koek meer over was. Met 13.000 gulden keerde de voortvarende dominee Bruinsma terug naar zijn kleine gemeente. In de overtuiging dat de restauratie van zijn kerkje, waarvoor hij ook langs andere wegen geld heeft gekregen, in de naaste toekomst verwezenlijkt zou kunnen worden.